Hoe heet jij? Thomas. Thomas. Ik heet eigenlijk Van Dijk, maar iedereen die noemt me senior. Nou, noem jij me ook maar zo. Wat was er nog meer in je droom? Struiken. Een grote zandvlakte. Waar zijn die spullen? Ik heb je toch al gezegd, we hebben niks. Niks is wel heel weinig. Wat zouden die lui van me willen? Ze weten natuurlijk dat u achter ze aan zit. Nou zouden ze juist bij mij uit de buurt blijven. Nee, er zit wat anders achter. Er is nog iets wat ik niet begrijp. Elke keer als er wat gebeurt, dan ben jij in de buurt.